Welcome, dames and heren. This is the Lezing for the month of September. The month of September, dames en heren, heeft mee te maken met de first week is de maag, dus dat is aarde. En de third week en de vierde week heeft mee te maken met de weegschaal, dat is lucht. Dus voor jullie rammensen, als je gaat naar de derde week, dat is wanneer je voel je wel beter. De energy en frequency in de twee eerste week is zeer hoog. Het is 8, 9 en 10. En jullie frequency en energy is 2, 3 en 4. Dus wees voorzichtig in de eerste week. En voor een kind, mensen is nou van op de hoogte over iets over een jong ramli of boodschappenpersoon. Voor jullie dat hebben kinderen, er is some sort of onderzoek, politie, inzicht aan je kind en een eind komt voor je kind, oké? Een visgrave of scorpion person is verdriet over een geliefde relatie. Het lijkt op een scorpion person, some sort of a news. Komt van een scorpion person. Jullie gaat some sort of a news dat een scorpion person vertelt dat die zijn verdriet over jou. Een jong waterman vrouw wordt opgepakt voor heel veel geld. Mensen nou recognize hoe een jong waterman person komt aan heel veel geld. Mensen is nou van op de hoogte en krijgt inzicht wat gebeurt en inzicht over een jong waterman dame. Hoe een jong waterman dame komt aan heel veel geld. Dus voor sommige van jullie, dit is je kind. Dus sommige van jullie, als je hebt een kind, dat is een jong waterman meisje. Jullie gaan nou achterkomen hoe deze meisje komt aan zoveel geld. In de tweede week, een groep mannen. Mensen gaan nou achterkomen dat de groepen mannen die collaboreren en verdienen geld samen, dat die slaapt met elkaar. Oké? Dus deze groepen mannen is een groep mensen dat slaapt met elkaar. Oké? Mensen nou hebben inzicht. Ja, dat is zoiets als overheid of mensen in de authority zit te lezen. Bericht tussen een visgrave of scorpion en een waterman vrouw. There is some sort of tekstbrick dat wordt gelezen. En zoiets als een man stuurt deze dame some sort of a brick tussen deze dame en deze man wordt gelezen, oké? And some sort of a communicatie, some sort of a informatie, some sort of a brick tussen een waterman, ja, mensen in authority zitten deze brief om te lezen. Ik zie dat mensen wil some sort of excuses doorgeven aan de stiermaker of stenbock person. Mensen recognize dat deze stiermaker of stenbock person is caught in some sort of vuur. En nou mensen recognize wie deze mensen is en wat is gebeurd. Ja, mensen nou hebben inzicht aan een boodschappenvrouw. De politie is nou aan een boodschappenvrouw. Een boodschappenvrouw is nou opgekomen met zoveel geld. Mensen recognize dat de boodschappenvrouw doet dingen onder de tafel en verdienen geld. En mensen is nou van op de hoogte wie deze persoon is en wat deze persoon heeft gedaan. Verdriet is eer voor jullie ramman. Jullie ramman is nou in problemen gekomen met je zaken en met je huis, oké? Er is een blok dat wordt geplaatst op een waterman en een Leo. Mensen is nou van op de hoogte wat de waterman en een Leo heeft gedaan. En some sort of een blok is geplaatst op een waterman en een Leo. Ja, er is heel veel aggressiveness, boosheid. Mensen nou recognize wat een crave. Dat een crave en een Leo zit geld op te lichten en mensen op te lichten. Dus boosheid in de huis, conflicts tussen twee kinderen. Eén is een crave en een Leo. Dat heeft geld opgelicht en dat worden boven water gekomen. Er is problemen in een huis omdat een crave en een Leo is nou in conflict. Ja, verdriet is hier voor een scorpion, een aquarian, een Leo of een stiermeisje. Verdriet is hier voor een meisje
Overheid is nou achtergekomen en weet precies wat is gebeurd. En jonge dame is nou verdrietig omdat de overheid is nou achtergekomen wie deze jonge dame is en waarom deze jonge dame, ja, zo verdriet voor een jonge dame. Deze jonge dame is een schorpioen, een waterman, een leeuw of een stier, oké. Ja, dus informatie is nou uit. Mensen in authority is niet blij met de buitenlanders meisje. Deze buitenlanders meisje is een waterman buitenlanders meisje. Mensen in authority is nou van op de hoogte dat deze waterman meisje zit te vluchten van haar land. En de reden waarom is dat deze persoon moet heel veel geld even betalen. En ze zit te vluchten. Dus jullie ram nou komt achter de reden waarom een waterman meisje wil vluchten van een land, is dat die moeten heel veel geld even gaan terugbetalen. Dus informatie is nou uit. Mensen gaat een excuses aangeboden aan een stiermaker of standbook person. Ik ken een collega, maar het is echt een stiermaker of standbook person. Gaat ze excuses, it's like jullie ram wil je excuses aanboden aan deze persoon, omdat jullie ram is nou achtergekomen wat precies een waterman en een leeuw heeft gedaan tegen deze persoon. Jullie ram wil je excuses aangeboden aan deze persoon. Er is zoveel jaloezie en nou een vispersoon is nou achtergekomen hoeveel jaloezie was daar. Een stierman is nou van op de hoogte over een geheim. En de geheim is over de jaloezie dat mensen had voor iemand, oké? En nou een stierman is nou achtergekomen de jaloezie dat was dat mensen en how mensen create some sort of a chaos surrounding and on the person. Thus, as you see, the energy of the six from Pentacles is the moon in steer. Oké, een stierman komt achter, want een stierman is zeer jaloers. Een visperson is nou van op de hoogte dat een stierman is zeer jaloers. Er is heel veel jaloezie. Een stierman had some sort of a geheim en had some sort of a jaloezie tegen iemand. Oké, dus we weten niet wie deze stierman is. En ja, de waarheid is nou boven water gekomen. De vier van zwaarden. Deze stierman kan connected in some sort of a rechtszaak. Oké. En mensen nou recognize wie deze stierman is en wat deze persoon heeft gedaan. Oké. Dus de waarheid komt boven water. Als we bekijken in je huisraam, we zien some sort of een einde. Jullie ram, some sort of een eind voor je kind. Oh ja. Er is some sort of een eind voor je kind, ram mensen. Omdat jullie ram mensen is nou van op de hoogte. Wat is gebeurd en hoe je kind is hier betrokken in een situatie. Oh yes. Nou, mensen nou recognize hoe je kind is nou betrokken in een situatie. Dat is jullie ram. Nou is achtergekomen hoe je kind in een situatie is betrokken hierin, oké? Dus ja, we weten niet wie is de visgreep of scorpion. Ik kom op als een scorpion. De hangman is definitely a scorpion. De sommige van jullie ram is in some sort of a relatie of een vriend of een kennis, maar deze persoon is lovesick over jou. There's a scorpion that is verliefd op jullie ram. Oké. De scorpion is echt, een scorpion, wie is een vriend of een kennis van jou, is echt verliefd op jullie. Oké. Ik ken een same-sex relatie. Oké. Dus als jullie ram hebben een vriend of een kennis, deze persoon is best wel verliefd op jou. Misschien je was niet van op de hoogte, maar je krijgt je gewoon te weten in de maand van september. Het komt op als een same-sex relatie, oké? Waar zit je geld? Ja, je geld zit in de huis van de kreef.
Oké, dus sommige van jullie, ik weet niet of sommige van jullie hebben some sort of connectie waar we zien dat er is iets mee te maken met conflicts over heel veel geld. Dus er is conflicts met de Crave en de Leo. Boosheid, heel veel boosheid, de Crave en de Leo. Heel veel boosheid over heel veel geld. En jullie Ram is nou van op de hoogte. Ja, ik zie, luister nou Ram mensen. Er is een waterman jonge dame Ram mensen. Whoever deze waterman jonge dame is. Mensen is nou authority. Pak deze jonge vrouw. Authority is niet blij met deze jonge vrouw, omdat authority is nou achtergekomen dat deze jonge dame zit te vluchten van haar land, omdat deze jonge dame is zoiets als deze jonge dame moet geld terugbetalen, maar er is some sort of a gesprek. Oké, en mensen in authority lees deze gesprek. Mensen in authority nou hebben informatie en lees deze gesprek over deze jonge dame en wie deze jonge dame is en wat deze jonge dame. Het is een soort van gesprek. Ja, verdriet voor deze jonge dame, omdat een overheidsinstitution is nou iets. Deze jonge dame is in heel veel problemen. Jullie Ram mensen komen daarachter. Deze jonge dame heeft een geheim over heel veel geld. Ja, dus het komt daar wel achter. Ik hoop dat dit helpt. Namaste.